mijn naam is Paula en welkom bij Boeien. Vandaag hebben we een bijzondere aflevering, want ik sta namelijk nu in Hilversum in de parkeergarage van Beeld en Geluid. Vandaag ben ik hier omdat in Hilversum de Museum Kids Award wordt uitgereikt. Vandaag, de meest kindvriendelijke musea die komen vandaag hier samen. En iemand gaat er dus vanavond met de prijs vandoor. Meest kidsproof museum van 2018. En ik mag daar voor het Limburgs Museum bij zijn. Ze zijn genomineerd. Genoeg museuminspecteurs hebben gestemd. En het Limburgs Museum dus een goede score gegeven. Dus vandaag mag ik erbij zijn. Ik neem jullie natuurlijk weer mee. En wie weet winnen we wel een leuke prijs. We gaan nou lekker naar binnen. Ik ben benieuwd. Om 3:30 moeten we daar zijn. Dus ik ben lekker op tijd. En ik ben heel erg benieuwd of het Limburgs Museum dus een prijs in ontvangst gaat nemen. Hier gaat het gebeuren. Jong en oud komt hier samen voor de Museum Kids Award voor dit jaar. En ik ga alles voor jullie filmen en vastleggen, zodat het net is of jullie erbij zijn. Welkom bij Museum Kids Award 2018. Zijn er ook kinderen? Laat je horen. Zo. Kunst is als zuurstof. Het is noodzaak. Dat zei ik vorige week bij mijn eerste publieke optreden als minister van OCW. En ik zeg het hier vandaag opnieuw. Kunst is onze zuurstof en houdt ons in leven. Vol bewondering naar een kunstwerk kijken, dat moeten onze kinderen en kleinkinderen kunnen blijven doen. Met hun verse blikken op nieuwe werelden, oren die zich spitsen op onbekende geluiden en een hartslag die versnelt als de nieuwe zuurstof binnenkomt. Daarom kijken we vandaag welke musea dus minimaal 40 inspecties hebben gehad en door die museuminspecteurs en dus gemiddeld een 7,5 hebben gehaald. Ik kan u zeggen, er zijn 44 musea die dat predicaat hebben gehaald. En u gaat ze nu zien. Ziet u uzelf terug? Dan vraag ik 1 vertegenwoordiger van het museum hier naar voren te komen. Nou, we mogen naar voren. Maar ik laat jullie heel even hier. Dat is een beetje onhandig. Dus, we moeten nog even naar beneden. Dus er wordt wel gefilmd en geschreeuwd. Nou, Limburgs Museum, gefeliciteerd. Kidsproof bevonden. Voor de eerste keer. Helemaal super. Ik ga weer terug naar Limburg. Daar gaan ze nog even lekker door. Dus doe even een duimpje omhoog als je dit een leuke video vond. Vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug bij een nieuwe Boeien. Doei!